Dag vriendjes en vriendinnetjes. Prachtige dag. Regenboog op de achtergrond. Kermis in de hel. We hopen ook kermis in het water. We gaan vandaag hotspot hoppen. Van hotspot naar hotspot. Op zoek naar de beekridder of de forel. In Vlaanderen, het kan. Lichte spinengel. Rijstengeltje van 2,20 meter tot 15 gram. Carbon, zeer licht. Zeer tof om mee te werpen. Als je daar een vis op krijgt, dat is een fantastische actie. Kleine spinnetjes, kleine plugjes. Meer hebben we vandaag niet nodig. Ik heb vandaag een cameravrouwtje bij, Nathalie. Die gaat alles filmen voor jullie. En wij gaan proberen vis te vangen. We gaan zien. Forel is een hele schuwe vis, Dus als je zo helder water, als je dat benadert, dan moet je een beetje aan de kant blijven, anders gaat de vis gewoon weg. Als de vis gespookt is, is hij gewoon weg en blijft hij weg, er zal niet meer bij. Dit zijn mooie hotspots. Een beetje verder is hier een bruggetje, gaan we zelfs vissen. Ik ga nu even hier proberen. Je ziet ze zo zwemmen. We gaan even proberen. Yes! Ik wist het onder het brugje. Kijk. Het is geen forel. Het is geen forel, denk ik. Ik denk dat kopvoren. Het is een kopvoren. Oh, prachtig. Oh, dat lichthengeltje. Oh, wat een sport. Oh, kijk wat een prachtig visje. Bam erop. Yes. Die is binnen. Oh, hij is er door. Oei. Oh, kijk wat een mooie kop voor. Oh, prachtige vis. Prachtige vis. Oeh, die is binnen. Oh, even mijn andere hand maken aan het net. Oh, kijk wat een prachtige vis. Kijk. Oh, fantastisch. Licht gehaakt, voor in het lipje. Zoals het hoort. Hij is al los. Kijk wat een prachtige vis. Oh, ja, hij mag direct terug zwemmen. Kijk, een kopvoren. Yes! Onder de brug. Eerste worp onder de brug. Bam erop. Ah, oh, we gaan er nog een vangen. Forel vissen op verschillende manieren. Ik kan dat met degen doen. Ik doe het liefst met kunstlaas. Ik heb echt niet veel bij. Je hebt echt niet veel nodig. Kijk, dat is mijn doosje kunstlaas. Daar zitten heel kleine plugjes in. Ik heb erbij voor de zomer. Dus deze klein plugje. Kijk. Maar ga snel door het water. Ze gaan allemaal snel door het water. Ze zijn erbij voor de zomer, ze zijn erbij voor de winter. Deze heb ik al goed opgevangen op deze riviertje in de winter. Maar je hebt ook de spinnertjes. En ik merk dat ze de laatste tijd vooral bijten op de spinnertjes. Dus gaan we daar weer verder. Je ziet, om op forel te vissen heb je echt niet veel nodig. Een klein doosje met een aantal aasjes. Kan je omdraaien. Een aantal dingetjes om te repareren. En that's it. Meer heb je echt niet nodig. We gaan verder.
alleszins zeer nieuwsgierig vandaag. Ik krijg heel veel volgers. Af en toe had er wel eens eentje. Er zit baars bij. Ik heb al kleine forelletjes gezien. Die telkens achter een spinnetje aankomen, nu ook weer. Er is heel veel kleine baars die aan het jagen is. Maar voorlopig willen ze niet happen. Ik ben wel benieuwd of dat zo gaat blijven duren, dat er niet eentje hapt. We zullen zien. Dit zijn zo van die hotspots in de rivier, riviertje in dit geval. Dat zijn allemaal diepe kuilen waar de rivier ook de kanten en gaten slepen. Dat is het iets dieper, het water stroomt iets rustiger. En daar ligt hier forel dan tegen om onder die kant uit te schieten naar een spinnetje. Alle hotspotjes hier afgevist, op naar de volgende, op naar een ander forel. Hotspot hoppen. Nieuwe plek, nieuwe kansen. Zelfde kunstenaars, zelfde mensen. We gaan zien wat we kunnen vangen. Van de andere dingen. Dat is mijn eerste woord. Oh, kan ik het. Oh ja. Kijk eens. Oh. Even mijn handen afmaken aan de blaren hier. Oh, ja. Eerste worp. Ongelooflijk klein forelletje.
Maar zijn ze mooi. Zijn ze mooi. Kijk, kom maar aan, we gaan achter. Kijk, kijk, kijk. Ah, fantastisch. Gaat rap terug. Eerst de worp. Ik zei het, hè. Nieuwe plek, nieuwe kansen. Eerste worp op het spreekje. We gaan er nog van. Doe. Naar de volgende. Dit is van de bever. Die is een aantal jaren terug uitgezet in deze vallei. Hij zit hier terug. Dit is afgeknaagd door bevers. Ze bouwen daar hun brug mee. Ik wil toch wel zeggen dat de natuur zich heel goed aan het herstellen is. De bever gedijt hier in deze vallei. En dit is de bewijs. We hebben al een aantal visjes kunnen vangen. Dit is ook weer zo'n hotspot. Hier kronkelt de beek. De beek begint terug zijn natuurlijke verloop te krijgen. En in die kronkelende beek stroomt het water iets minder af. Dit zijn hotspots. Hier zit vooral. Zeker. Kijk eens hoe mooi dat ze zijn. Ze worden groter, maar ik ben er zo blij mee als ze die. Als ze zo knallen, bam, erop. Ga dat terug. Yes! Oh, kijk, kijk, dat vang je hier dan ook. Dat vang je hier dan ook. Kijk, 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 kijk. Een baarsje. Een bang erop. Oh. Ziekte zijn de steteltjes. Bang erop, baarsje. Baars, kop voor. De beek is er vooral. Ga op terug. Doei. Yes! Zo.
wordt donker. We gaan ermee ophouden. Fantastisch dagje beleefd. Kopvorm gevangen, baars gevangen, forel gevangen hier in Vlaanderen. Een mooi avondje sportvissen beleefd. En ik zeg bewust sportvissen. Ik heb vandaag mijn Polar aan. En we gaan straks eens kijken bij de wagen hoeveel kilocalorieën ik verbruikt heb, hoeveel kilometer we gedaan hebben en hoe lang we gevist hebben. We gaan nu naar de wagen. Even een kleine aanvulling dus. Ik had mijn Polar erbij. Ik heb gemeten wat ik vandaag gedaan heb. Ik heb 2,56 kilometer gelopen, gebanjerd, gestrand. Daar heb ik 2 uur 31 over gedaan. Mijn minimumhartslag, nee, de gemiddelde hartslag was 145 slagen per minuut. En ik heb daarbij ongeveer 2670 kilocalorieën verbrand. Dat is ongeveer het equivalent van een 2 uurtjes flink lopen toch. Dit is 2 uur 31 dus. De gemiddelde snelheid was wel maar 1 km per uur, maar dat komt dan weer omdat je regelmatig moet stoppen, inwerpen. Dit wil zeggen dat vissen sport is. Dus we mogen zeggen, het is sportvissen. Tot de volgende.